Hooligans, blokkeervriezen en omroeppound al jaar op Ameland. Helpt dit kabinet de crisis? En hoe is het ijs om Martin Heid in dezelfde fractie te zitten? De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken. En dit binnen mijn gasten. Zij is docent bestuurskunde op de Thorbecke Academie, is gek op het Bosk en commissielid van D66 in East-Stellingwerf. Renske van de Tempel. Graag ja of nee? De PVV is een gevaar van Nederland. Ja. Hij is grutwurend bij OogTV, had hem zelfs de Frieske taal onleerd. En had zelfs de stap naar moeten verhuizen, jawel, van Greensland naar Friesland. Met politiek verslagjouwer Casper Slotboom. Ik verdijd de stelling dat Sinterklaasfeest op het Ameland, dat komt dit hier op de kop verkeerd. Ja. Ligt het twijfel. Hij mooi onder de hand van zijn Heid in de steden zitten. Had correct als uw oorengast bestuurskunde studeren. En is een PVV'er in ieder naar zinnen, Jeffrey Graansma. We kunnen in Friesland best wat meer asielziekers opvangen. Een vrij retorische vraag. Ja, een stelling en nee. En keihudde nee. We gaan eruit zo verder. Dit binnen mijn gasten en dit weer de Aroene Frieske Wieken. De van bezuinigings op het heger onderwijs zullen min uitpakken en matten van tafel. Dat vindt Hegerscholen en Helstenden. Voor studenten betekent het dus dat ze dat het grote zwaard van die langstudeerboete boven hun hoofd hangt. De politie had een minderjarige jongen onthouden in verband met bedreigingen van verskaterskwam. De persoon is vandaag verder verhoord. Wat de aanleiding is, wat zijn achtergrond is. En van daaruit wordt het onderzoek verder vormgegeven. Het werk onder de A-zone tussen de Jouwer en het Jereveen wordt een mannen langer als verwachten. Het zorgt net alleen voor argwage, maar ook voor flinke kosten. Ik schat in dat het in 4 weken 10 keer het aantal auto's waarin we zondag in de week opereren. En dag en nacht trok je dat het om 10.000 euro's in de 4 weken gaat. Kan het Sinterklaasfeest op het Ameland nog wel veilig dit hier? Maar die vragen braksel je de eilanders. Waarom een weekend begint het feestwerk, maar de eilanders binnen benauwd dat ze haar een feest kwijtraadje door de escalatie van verliezen hier. Moet je niet onderschatten, dat doet wel wat. Hè. Stress vooral. Hè. Wat staat er te gebeuren? Je hebt daar gewoon last van. Lichamelijk krijg je, als ik voor mezelf spreek, wel last van. Ja, dit weer de Aroene Wieken. Even over naar Jum Aroene Wieken. Wat houdt Jum in de besnijding, Renske van de Tempel? Nou ja, natuurlijk. Het onderwijsdebat wel. Ja. En ik wil de hele discussie rond de rel in Amsterdam wel ingewikkeld. Oh. Dat rapporten uit Israël, hoe dat het debat kleurt en zo. Ik vind dat wel dreig. Hoe al die lijntjes rinnen. Dus dat houdt mij wel bezig. Houdt jou in de besnijding. Ja. We kunnen het natuurlijk hartstikke nog hebben over het onderwijs en de bezuinigings daarop. Casper Slotboom, je verslagjouwer op Friesland. Wat houdt deze week in de besnijding deze week? Nou, wat mij wel opvalt is dat wethouders stadig gewoon wat in opstand komen in het kabinet. Ze hier in de jaren onkondigen misschien een keer protesteren. Maar nou loeken ze haar waarom uit het Grutte-Zwarg-akkoord. Nou, dat is wel opvallend. Ja, waarom stappen ze er eigenlijk uit? Ja, ze zijn het gewoon net maar eens. Dat Ravijn hier komt er rond in 2026. Ja. Een heel soort yield dat ze dan verliezen. En ze zeggen, ja, als het kabinet maar niks komt, ja, dan kunnen wij zeggen niet met waande houden, maar dit soort zaken. Dus kom maar iets. Ja. Jeffrey, maar je afspraken hebben, ze is Do. Zeker. Want we hebben al een beetje van hartst van dezelfde leeftijd. Zo is het ook een stuk jonger. Ik denk dat ik wel een slagje jonger ben. Hoe is toch nog eigenlijk? Ik ben 24. 24, dat is inderdaad een stuk jonger dan ik ben. Laat me in ieder geval van mezelf praten. Wat houdt hij in de besnijding deze week? Nou, ik denk bijna de steertegeerkomst op Wijsje en juster de rietgeerkomst in Kaspelen. En bijna in de steertegeerkomst heb ik vragen gesteld, mondelinge vragen aan commissaris Arno Brok over de spreidingswet en de 900 extra opvangplakken die het Friesland boppen de opgave nog realiseren wil. En daar heb ik de nodige vragen over gesteld. Oh ja, nou dan komen we aanstappen waarom. Dus de kist zelf ik eventjes uitbreidje. We gaan eerst naar de onderwijs en de bezuinigings. Er wie een onderwijsdebat deze week. Ze komen er eigenlijk maar net uit in de Tweede Kamer. Dat is een beetje het probleem. Op mezelf net zo bijzonder, want daar hebben ze die natuurlijk wel vaker problemen mee dat ze er in de Tweede Kamer maar net uitkomen. Maar dit keer gaat door de bezuinigings op onderwijs, 2 miljard euro. Even kwart een rondje van je malle treien. Ben je met eens maar deze bezuinigings van de Tempel? Nee, ik denk net dat het goed gaat. Nee, Casper? Nee, zeker net. Jeffrey? In het licht van alle andere dingen die we graag willen, denk ik dat dit een kar is die we dwaan kennen, dwaan matten. Alhoewel ik leven toch bezuiniging op orenzaken hier. Ja, maar eigenlijk is het een jaar dus.
Nou, ik zeg nee. Ik lever bezuiniging op biologisch klimaat en het worstmiet. Daar ik leven volle minder geld in gewoon. Maar als ik specifiek naar deze bezuiniging zorg, dan denk ik wel het gaat om wetenschappelijk onderzoek enzovoort. Dat er inderdaad wel een beetje minder heel hinnen ken. Maar ik oorzaken beslagen deze bezuiniging die het wel deze streus binnen. En ja. Maar dat is een beetje de tierstelling van wat de PVV, de partij eigenlijk, van wat die partij eigenlijk vindt, toch? Ik bedoel, die staan wel voor deze bezuiniging natuurlijk. Nou ja, het leest bezuinigers nergens op vanzelf. Hè. Het leest dorst gewoon de standpunten die het graag worst. En het probleem is vanzelfs in een kabinet, in een coalitie, dan moest er compromissen komen. Maar dan was daarvoor vecht je. Alleen zie maar dat wel de centen ergens wijhelden die het het kabinet en Rutte flink uitspendeerd binnen. En die binnen net meer roer die centen. Maar wat binnen dat voor compromissen als hoe Else bezuiniging zijn wordt van ja, ik wil het liever net. Ze alle jouw partijen van ja, ik wil het liever net. Dat is toch ook een compromis. Maar de BTW natuurlijk ik zei, dat hebben we nou zeker wel oorsroem. Ze roepen heel vaak, we willen het eigenlijk niet, maar ze doen het toch. Dat is toch ergens centen wij willen maken. En wat ik zei, het leven gewoon op klimaat en het worstmiet biologisch of asiel, dat gaat ik gebeuren overigens. Die zeggen de orde 2 maanden dat de instroom bij Ter Apel of fors naar beneden tagang is. Dus dat zult ik verzwargen dat de lesten daarvan, de financiële lesten, dat die ik naar beneden zullen. We zijn nog maar 8 minuten noemde wijs. Hij is al 2 keer horen asiel en ja, ik zeg wel mijn reden vanzelf. Ik weet nog over mijn reden had ik het idee. Dus nou ja, dan maak ik me sessie. Wat eigenlijk dan? Ik hoop dat het de goede kant op gaat, maar ik laat me verrassen. Jeetje, wat een kritiek dit al valt. Ja. Nee, net zozeer kritiek, maar Waar ben je bang voor dan? Ik ben net zozeer ergens bang voor, maar ik had zelfs de laatste uitsturing had ik zien, met de heer Goudzwaard en Pennewaard en Jover zelfs ik erbij. En ja, daar wien toch wel wat uitspraken dat ik dacht van, nou, dat vernuiveren me wat. Oké, dan komen we aanstaan weer op. Maar eerst nog eens terug op onderwijs. Renske de beste die bezuinigings. Waarom? Nou, ik denk dat je bij onderwijs gewoon heel goed zien wat het effect ervan is. Echt op de langere termijn. En de banken en de bedrijven hier, VNO-NCW, hebben ik een brief schreeuwen. Die bent er ik naar Manjes. En die zeggen ik denk heel terecht, dat onderwijs gewoon de ruggengraat is van een innovatieve kenniseconomie. En was het juist is, was er nou uithelst dat ze zeggen altijd elke euro die erin stappen, daar kiest 2 euro van waarom levert het op. En zij is het natuurlijk omgekeerd evenredig ik zeg maar bezuinigings. Dus was het nou uithelst, Rabobank hier er een berekening op maken, 12 miljard bezuinigen, het betekent uiteindelijk zo'n 20 miljard verliezen. Ja. En ik vind dat echt schande. En onderwijs is natuurlijk heel breed, van begin tot van jonge band tot jong volwassen. En muziek neemt dus correct al eventjes. We willen dat heb ik gelezen, het kabinet wil eigenlijk heel veel problemen oplossen, maar innovatieve oplossingen, bijvoorbeeld in de stikstofproblematiek. Dan denk ik, innovatie, dat kan wel, maar dat kan je net bezolderkamer bedenken. Dus daar heb je wel onderzoek van nodig. En ik op het gebied van techniek, op het gebied van onderzoek naar bijvoorbeeld medicine of het oplossen van ziektes. Dus ik denk dat dat op de kop verkeerd gaat. Ja, dan houden we op de internationale studenten, hè? Want daar gaan deze bezuiniging deels in de roer. Ja, is ik een onderdeel ervan, ja. Op Hokkerwie is Sjors toe, maar doe maar het behouden. Sjors toe dat deze grote groep internationale studenten echt een daadwerkelijk grote bijdrage leveren aan onze noordelijke economie. Op Hokkerwie kennen we dat zien. Nou, ik denk wel dat het op deze manier wel echt internationale kunst. De helft eigenlijk gewoon de talenten uit het boeteland hier En soms helpen ze daar maar hun eigen land, maar ze helpen ik heel vaak ons land. Dus sterk ik denk, hoor. Ja, zeker. En dat vliegwiel is maar was daar maar creëert, dat is dan wel kwijt. En daar val ik echt op. Gewoon studies vallen om. De harde universiteiten of hogescholen op. Ik denk dat het correct iets oorsleidt, want een heel soort van die internationale studenten die volgen een studie en daarna gaan ze inderdaad weer waarom naar het land waar ze binnen. En daar gaan ze dan weer daar een baan in die sector of wat dan ook gaan ze daar aan, omdat puur diezelfde studies daar net in die maat en die kwaliteit te krijgen binnen. En lieden we dan eigenlijk op voor het boeteland? Dat zoen je dan sissen inderdaad. Maar ja, ik heb dat nog nergens waarom jongen dat het zo is dat wij hier alleen maar opleren van het boeteland. En op het moment natuurlijk dat er in het boeteland innovaties binnen, dan profiteren wij er natuurlijk van. En ik denk wel dat de concurrentiepositie die Nederland zeg maar innemen moet en wil richting Orenland, die rijdt je op deze manier wel kwijt. Even los van wat onderwijs ik gewoon dat wel vaar
de binding sisma tussen mensen zelf. Want het zit natuurlijk, deze bezuinigingen zitten ik net alleen nog maar in het hogere onderwijs. Dus juist dat er bezuinigd wordt op het onderwijs zelf, op onderzoek en op internationale instroom. Dus raken stond alle kanten raken die geld kwijt. Want internationale studenten leveren hier natuurlijk ook geld op. Dus dat is dan dat is die een eigen inkomstenbron. Ja, maar op hoger wie is het dan? Daar hebben we het krijgen hoor. Maar op die leveren een opleiding studenten ophellen, die krijgt er ik geld voor. Dus maar dat is die eigen de Christ van die studenten niet geld. Nou ja, op het moment dat zo'n opleiding alleen nog maar vult wordt bij Leaks of het grootste part maar internationale studenten, dan kerst ik zeggen van dan schrappen we zo'n opleiding, omdat alleen nog maar blik bij de onwas vanuit het boetelaan onkomt. En jou zeggen van ja, de enige opbrengst financieel dan wel economisch is dat zo'n opleiding aan zich extra middelen oplevert. Dan zeg ik van ja, maar als het skrast, dan had die kosten daarvan ik niet meer. Nee, maar het is en. Dus er wordt nou op alle fronten wordt er bezuinigen. Dus de crisis natuurlijk inderdaad, ik gewoon yield van studenten uit het boeteland. Dat is dus die kraan giet dan dicht. Maar ik op de orenfronten bestield kwijt. Dus eigenlijk we ze treiken rekken op deze manier. En het is gewoon net zo dat het alleen nog maar eventueel geld oplevert en dat het dan clear is. En als dat zo is, dan steekt dan die hele opleiding maar oud. Er zijn natuurlijk gewoon Nederlandse studenten die dit soort opleidingen dan doen en die dat nou dus dan ik net meer kennen. En als dan erbij optelt dat de langstudeerboete dat die introduceerd wordt. Maar wij hebben ook lezen, de langstudeerboete houdt in dat als het een jaar langer dorst door die opleiding dan nederig, dan krijgt per jaar €3.000 per jaar boete. Is je de voorstander van die langstudeerboete, Jeffrey? Nee, als middel op zichzelf net. Alleen nog, ik denk wel dat er inderdaad wat betocht worden moet voor studenten die het wel een hele lange tijd dwalen binnen. Ik ben zelf student West vanzelfs en op dit stuit nog steeds. Bestuurskunde, hoe lang is het Rodien? 4 jaar. Dus dat is de tijd wat er versteert. Op dit stuit ben ik aan de universiteit in Gracebank dwaande, maar ik zag een heel soort studenten om me heen die er haast een hobby van mij om zo lang mogelijk blue te studeren. En dan je straffen. Nou, net zozeer straffen, maar wel stimuleren om het werkleven in te gaan. Hoe dan? Je binnen echt wel de partij Chin, de elite, of nou ja, de elite wat minder in elk geval. En deze boete, die lijkt me juist een grote straf voor mensen die het al dreig hebben om het te betalen. Die misschien echt wel toch voor skaten redenen, omdat ze een jaar moeten of zo, al het dreig hebben om te studeren. Dus zoals juist is van, ja, dit is misschien wel een beetje een straf voor mensen die het al dreig hebben. Nou ja, maar op het moment dat zulke soort studenten net langer studeren dan dat nodig is, dan hebben ze er geen les van. Dus het wordt nou correctgebracht dus dat elke student er aan het les van krijgt, maar dat is vanzelfs net zo. Als ik gewoon krijg als de tier die te versteert van bestuurskunde bij Leaks 4 jaar, als die 4 jaar helst, dan hebben ze nergens een probleem mee. Nou, ik denk wel dat ik zeg naar de studenten bij mij op de opleiding, dan binnen wel heel soort studenten die erbij werken en ik erbij werkje matten. En dat levert u bijvoorbeeld, wij toevallig kreeg vorige week ik al even weer een peteer aan. Als het bijvoorbeeld bij stage is die treden hier, ja, dat is gewoon een fulltime stage. Dat is hartstikke dreig als je daarnaast werken moest om roem komen te kunnen. Nou, heeft ik bijvoorbeeld studenten die gaan er een jaar tussen uit om een bestuursier te doen bij een studie of een studentenvereniging. Ja, daar leerste ik heel veel van. Ja, daar kist dus daar zo nog een uitzondering van maken worden kennen, waarschijnlijk. Je het wel als boete dan? Nou ja, ik vind wel, en ik snap die punt heel goed, ja, want hier is natuurlijk vroeger, hier is wel mensen die dan zien en die studeert hier of zo. Dat is in mijn tijd, ik ben een stuk ouder dan ook. Wie dat al net meer zaak. Zoek net eens. Nee, maar het is wel ingewikkeld, want we hebben het natuurlijk al maar de prestatiebeurs en we hebben al van alles die om te zwaardigen dat mensen net gewoon maar studeren. En dus juist gewoon dat mensen in principe de meesten die moeten en die willen hun studie voor flat houden. Nou, en dan heeft natuurlijk ik nog mensen die wat behindingen hebben. Ja, dus, ik kan me heel goed vast inderdaad dat misschien mensen dat er misschien zijn wordt van mensen die het land ervan toch de studie in gaan. Ja, dan was wat ontwaan en dan jou er een heel soort yield aan uit. Maar er binnen echt gewoon een heel soort mensen die dat misschien toch mentale problemen dus dat net samen oormaatje kennen en die krijgen dan wel weer te pakken. Ik vond Renske krijgt wel een goed punt, meid inderdaad. Hoe studenten die daarnaast ik werkje en die worden eigenlijk al haast pusht om maar te werken omdat alles scorende duur is. En dan mat je wel. De PVV er helemaal met 12 miljard bezuinigingen. Lekker dan. Bij het onderwijs bedoel dan. Ja, maar dat gaat net alleen nog daar specifiek hoor.
Ik bedoel, Nou ja, nee, dat maar gaat door dit- wetenschappelijk onderzoek, dat gaat door internationale studenten, om het samen wat te nemen. Dus dat had op dat dat kost het nog meer yield. Dan komt het uiteindelijk een beetje op del. En er wordt net op er get net meer basisbeurs yield of zoiets dergelijks naar de studenten daar. Het is net zo dat er meer yield bij komt. Nee, dat hier misschien matten. Alleen nog, ik vind het heel bijzonder dat er no kritiek is op dit kabinet, wielst de aanstaande kabinetten Rutte, dat het onderwijs en juist voor een student, voor een individuele student, enorm duurmakken is. Toch juist dat soort regelingen als de basisbeurs enzovoort. En daar wordt nooit hoe sprutsen. Dat is nou in één keer verjitten. Nou, er en is nou ook best gaat het wel dan wat hoe protestje nou geweest gaat het dan hoe natuurlijk, hè. Wilders en wat We die hebben nou van de bezuiniging pechgeneratie hebben natuurlijk, ik wil goed je het oude ja, maar al dat Dus- soort dingen, dat moet dit kabinet nou zien te herstellen. En daar besluit- wordt nooit Nou ja, over praat. dat besluit hoe dit onderwerp- Alle rotzooi moet nou oprommen worden en daar wordt nooit over praat. Dat besluit onder het onderwerp, want die langstudeerboete die is onder het kabinet Rutte ooit ik op een oren manier ik inviert. En doe die blikken dat het eigenlijk niks opsmiet. Dat er meer mensen aanjekje bij studie, iets wat je dus uiteindelijk net wilde. Dus waarom zou je dan die langstudeerboete nou wel invieren? Ja, dat mag toch wezen bij de partijen daar in Ja, maar Den ook Haag is dat die voor erop direct. beginnen. Ik ben ervoor om een stimulans te creëren. Dat studenten Ja, die oké. het inderdaad om orenredenen, dat is dan doekrekzijders van werk of wat dan ook, of mentale probleem, alhoewel daar ik een heel soort ondersteuning noodzaak ik of er is. Maar orenmeesten die, laten we maar zitten, want het land ervan erin binnen, dat die een stimulans en een push in de regen krijgen om het wel zo gauw mogelijk uit te meten. Oké, dat was Want die dat meesten- was net per se minder studenten. Laten we het helder houden. Die meesten die hebben neder in het werkveld. Oké, dus dat Die was hebben net- overal hebben vraag naar je meesten die onder de slag willen, werknemers, die meesten hebben nodig. En was als ze net dan per se jitten en minder jitten studenten, dus. een studie doen, dan Ook graag antwoord op de vraag voor de tweede keer. Zes dus. Er was net per se minder studenten. Nee, vanzelfs Maar niet. er was wel minder asielziekers. Dat wel, maar dat is een hele oor Hoe even een brechtje Een maken. brechtje. Snap je? Oké. Meer dan 50 mensen uit de kerkelijke verhaal uit Friesland en een stuk of toe zit in Nederland gaan briefs kunnen om premier Schoof. Zoals die in de Leeuwarden krant al weken. Ze maakt je haar een zwargen over het asielbeleid. Binnen die zwargen Renske terecht. Ja, dat denk ik wel. Waarom? Nou, ik denk dat we al heel lang praten over problemen die we hebben. Alleen nog iedereen duidt hier wat oors. Hè? Iedereen leidt een oren focus erop. Maar ik denk dat, ik lees laatst nog dat in principe het standpunt om migratie is bij de inwoners van Nederland eigenlijk net echt veroren. Iedereen shut er al heel lang op dezelfde manier naar. Maar hoe we er maar omgaan willen, ja, dat is de vraag. En het is juist wel dat het een heel dreig vraagstuk is. En dan zit ik zin, we zeggen nou dat dit kabinet daar een heel uitsprutse mening over heeft en van een strenger asielbeleid gaan wil. Daar is een heel deel van de oppositie het net mee eens. Dus ik denk op zich dat het goed is dat die discussie vierd wordt, want ja, dit speelt gewoon, er komen een soort mensen in Nederland, dus daar moet ik over hebben. En we zeggen natuurlijk dat we het nou Komen er een net... soort mensen naar Nederland trouwens? Nou, dan komen wel, een soort mensen, dat rent ik alweer heel lang weer waarom. Hè. Dus die piek die er net. Maar het ben wel, je moet er wel bij mij. Hast u het idee? Je moet er Jeffrey hier wat van vindt? Ja, zeker. Het wordt onvoorstelbaar, Jeffrey. Wat vind je Ja, onvoorstelbaar? nee, Ik wil eerst wel graag weten van hoe zoen alle meesten van Nederlanden dan hoe denken. Dat zij dus. Nou, ik vind dat wel mooi, omdat ik hem hier even niet verdiepen. Omdat ik natuurlijk ik de les die het heel vaak jaren dat meesten dat strenge asielbeleid willen en dat meesten, dus oorstinking in binnen migratie en daarin verrucht je. En ik denk dat mij valt. Ik denk juist dat de politiek heel erg heel uitsprutsen hoe is, zoals dit kabinet. En dat mensen denken van dat klinkt wel mooi. Mooie oplossing. Minder asielzoekers, minder yield erheen. En dat klinkt als een mooie oplossing. Waar baseert het dan op dat die meesten individueel dat net vinden zoen? Nou, omdat er gewoon onderzoek naar die is. Hoe het standpunt is van inwoners op het migratievraagstuk. En dat is nou dat ze op de dus PVV stemt en de PVV wil asiel indammen. Nee, maar dat is dus... Met 12 miljoen mensen. dat is wel wat oors. En dat vind ik het heel nieuwsgierig altijd. Ik ben er wel echt nieuwsgierig naar hoe dat dan zit. Het is dus net zo dat mensen er wezenlijk oors hoe denken, maar ze jaren er iets oors hoe. Wat PVV zei hoe migratie is oors dan het geluid wat jeder verspreid is. En daarvan denken ze dan, dit last misschien wel wat op. Wat net inhoudt dat het geluid is. Maar ze denken wel van, laten we dat maar eens bezieken. Want misschien maakt het dat de boel behapbaarder. En het klinkt natuurlijk heel tof. Maar los van het feit of ze wel of net ik zelf
intrinsiek vinden dat het een oplossing is of net. Dit is hoe politiek functioneert. Dit is hoe Rutte, de Aran Tolve, wat wie het Tolve 14 hier, om de macht bleun is. Na uitspraken van ik had er geen actieve herinneringen aan en daarna dan doet er weer een mooie populaire uitspraak om dan vervolgens wel weer onder de macht te komen. Dat is hoe politiek functioneert. Maar even waarom naar het asielbeleid. We gaan het eventjes hoe de zwaarder van het asielbeleid. Eventjes waarom naar het asielbeleid. Want daar hebben we die zwaargeroer van die onderoren die 50 mensen uit de kerkelijke raad. Zij maatje haar zwaargen. Kun je die dat voorstellen dat zij haar zwaargen maatje? Op hokkerwijze maatje zwaar. Nou, ik wil wel een zin uit de brief voorlezen. Dat is van Jan de Beer, hij is initiatiefnemer. Nu zie ik een regering die alles waar we in Nederland voor staat weggooit. Die ons laat geloven dat terwijl de hele wereld vluchtelingen opvangt, wij dat niet kunnen en die in donker Afrika gaat bedelen of ze daar onze vluchtelingen willen overnemen. Dan schaam ik mij, zei hij. Schaam ik? Nee, absoluut niet. Nee, want, dat vermoed ik al. Ja, nee, op het moment, ja, dat zou ik nou uitlezen. Op het moment dat hij zei van dat er hem skammen dat Nederland als enige vluchteling net meer opvangen kan en de rest van de vraat wel. Dat is al heel een stelling die totaal niet klopt. De rest van de vraat. Ik bedoel, kom op sis. Maar als we het hebben over Europa aan zich, dan kunnen we inderdaad stellen dat een heel aantal landen in Europa wel die opvang houden en bloeien. Maar dat verrucht ik alweer. Want de meesten daar in die landen ha ik toch dat het net langer kan. En bij Nederland is nog een stapje verder. We zitten hier inmiddels met 18 miljoen mensen op een postzegel in Europa. 18 miljoen hebben we nou bereiken. En in de tiertspaad waarin dat plakfoon had, dan denk ik, allemachtig, wat een groei is dat West. En dan willen mensen onder oren om deze tafel nog steeds beweren dat we het gewoon herkennen. Dan wil ik een vraag stellen aan Renskik. Van wat zou het aantal wezen, qua bewennersaantal, waarvan jou dan denken, of van Stoe dan zei van, nou kent net langer meer. We gaan nu 18 miljoen. Wat zou het aantal wezen dat zei van, dit is de grens op deze postzegel, nou kent het meer. Ik weet wel dat we echt een probleem hebben, maar qua personeelstekorten bijvoorbeeld. En ik weet dat we azen dat de verhouding oudere mensen die het zwaar nodig hebben en jongere mensen die het werkje en die mensen verzwaargen en onderhouden moeten, volledig uit balans gaan. Ja, en dat dus komt door het piramidespel. Toch altijd maar meer mensen erin te letten. En toch dan moet het op elkaar gebouwd worden. Een typische piramide. Maar is asiel nou daadwerkelijk het probleem? Asiel zus. Maar is asiel nou echt het probleem? Want we hebben een wententekort. Ja, daar komt het echt weer in voor. We hebben een probleem bij het onderwijs, bij de zorg. Ja, Jim zegt dan kom je heel tijd meer mensen. Maar is dat nou het probleem? Of moeten we juist al die grote zaken oplossen, zodat we beter echt mensen opvangen kunnen die het gewoon heel dreig hebben? Al die zaken die ze nou neemt, die kunnen net oplost worden op het moment dat de grenzen wagen wie het Iepenbloeien staan en er steeds meer mensen naar binnen komen. Dat is dus die piramide. Nee, maar het is een heel lief. Wenningen die kennen net gebouwd worden voor uw eigen mensen. In Friesland bijgelijks. Laten we het even specifiek op Friesland aan. We kunnen concluderen de mensen in Friesland en Frieske burger, als die een wenning ziekert en ondertussen in uit de Ranenstad die ziekert ik een wenning en die shirt in Friesland staan, dan had hij een volle dikkere portemonnee te besteden, omdat hij zien hoe is daar in de Ranenstad. Maar dat gaat net asielbeleid. Dat je eigen politieke agenda constant. Als je praten is, dan wil ik mijn punt wel mij zitten. Dat wil mij asiel graag. Dat beziek ik, had je me net in de reden vallen. Die asielziekers die hierheen komen, die alle jaar naar de Ranenstad taggen, dat kunnen we concluderen. Ze barsten daar nooit in voegen. Daar gaan ze wij. Onder oren de mensen die daar al jaren en jaren lang wennen hadden, die willen daar wij. En die zie je dus Friesland en hoe is uit. Ze hadden volle meer geld te besteden. Dus zie je een gewone Fries een hoes bezetten. En die Fries die is nog steeds op zoek naar een hoes. En dat is dus een antwoord op die stelling van dat de wenningen gebouwd worden moeten. Ja, dat ken net, zolang die asielziekers gewoon naar binnen komen en de grenzen niet bestaan. Wat dan misschien nog wel nieuwsgierig is Hein de Haas, die heeft een boost kunnen hoe migratie echt werkt. Hartstikke leuk. Ik kan Wie is enthousiast hoor. Ja. Nou ja, ik vind het wel mooi. Ja. Het is altijd leuk dat mensen decennia lang onderzoek doen en trends juggen en daar wat nuttigs hoe zitten. Maar die zei bijvoorbeeld van de just gewoon dat mensen bijvoorbeeld in de wat minder fijne weken, die hebben vaak last van arbeidsmigranten, maar ik van statushouders. Want wij hebben toch de neiging in Nederland om mensen dan bij elkaar te zetten in de sociale hierwenden, in de net al te beste buurten is, maar daar wendt het alle bij elkaar. Dus daar krijgt zo'n melting pot van alles en daar merkst gewoon, daar heeft
de vieste nadelen ervan. De vadion van migratie, ik van arbeidsmigratie, die veelst op een heel oorplak. Dus dat is uit balans. Dus dan krijgt onvrede in die eerder wieken. Maar ik kan die wel verzekeren dat de mensen die ter wennen in die de nadelen ondervinden van migratie, in het algemeen, net alleen nog van asielziekers, dat ben net de mensen maar de dikke beurs die in de regio een huis ziekje. Dat is weinig ik gewoon in een sociale hierwenning. Dit is totaal onzin, want al het Big Leagues, Blaricum, daar zo'n AZC, zo daar komen, daar zo opvang komen. En dat willen ze net. En dat ben meestal mijn dikke portemonnee, Zeker, mijn dikke beurs. En die willen dat ik net. Dus maar het is net omdat de ze meesten denken aan de dat onderkant van de samenleving. Dat is net zo. Nee, maar door heeft nou een AZC. Ik heb het hoe mensen nu eigenlijk wenning gerne. Maar AZC is toch heel iets oors dan statushouders die uiteindelijk in een hierwenning wennen. Nee, dat is Derby Blaricum zo dat hetzelfde geval was. Ja, dat is hoe een AZC komen, dat is wel wat oors, toch? Daar komen die uiteindelijk echt net te wenning. Als er een statuskies is net in Bloemendaal en Huis hier. Als de elitschalige opvang plakt in de soer dan weer hetzelfde verhaal was. Omdat dat inderdaad was zijst gevolgen had voor de mening van de mensen die te wijnen. Die binnen het er net maar eens. Ja, die willen ik in hospice nesten, omdat ze dan ik bang binnen dat hun buurt verstoord wordt. Dus ik denk net dat dit de discussie helpt. Die discussie hebben we toch dat is geen onzin. Dat is les en de discussie wees. Ik denk dat mensen daar in zulke soort regio's, Joost is mijn dikkere portemonnee. Nou ja, misschien ben ze dan ik wel wat meer geïnteresseerd in politiek, waar weet het. En dan zoeken ze juist tot op detail weten waarom altijd desastreus is dat de grenzen in blue en dat ze juist om die reden net willen dat die mensen daar opvangen worden. Ik vraag me wel altijd af wat nou kijk het probleem het Nevisjum is van het migratiebeleid. Wat is nou kijk het probleem? Ik bedoel, ik ga het krijg voor mij bezocht uit te lezen. Het is het piramidespel. Het is steeds meer groei. Alleen nog maar groei. Dan kun je verder komen als economie. En dan komen 40.000 asielziekers in Nederland. Ten opzichte van 40.000? Nee. Los van Oekraïners, hè? Ja, nee, dat is ik net. Hoeveel dan? Nee, het zit in de honderdduizenden. Nee, komt ze bij. Ja, zeker. Nee, maar dit is gewoon feitelijk onjuist. Hoe komt het bij honderdduizenden per jaar? 200.000. Waar litten we die dan al, hè? Al die in ter Apel. Nee, vanzelfs net. Er is notabene is er de vorige kabinet er is de spreidingswet de lucht in weer alle gemeenten, of de meeste gemeenten, zijn wie is maar binnen. En uitvieren. Karspelen werd ik zit. Die honderdduizenden? Die kennen het wachten om het door te 200.000. Nee, maar echt. 200.000 mensen die naar Nederland dan ben ik feitelijk geen juiste uitspraken. Nou ja. Ik zou graag een factchecken nou in beeld. Dat is werk. Gewoon die journalistieke werk. Dan zal ik het natuurlijk even op Facebook zetten. Maar dan vluchtelingen, arbeidsmigranten, expats, mensen die hier een partner hebben, rekkest alles bij wat over de grens gaat. Dat is asielziekers, hè, wat door. Er verdienen hier 38.000. Nee. Ja, nou oké. Je komt er net op. Ik wil hem wel even aanhouden over de statushouders. Want de spreidingswet om statushouders te spreiden. Nou ja, dat was zijn van in Friesland zitten we maar jongenoenen te volle. En juist die spreidingswet die is er voor. Om ervoor te zorgen dat Friesland, Greensland, Drenthe die dan een heel soort opvangen. Dat die wat minder opvangen hadden. En provincies die dat nog net spreidingswet. Het zin, absoluut. Oké. Maar dat zou juist Friesland helpen, toch? Ja, nee, maar ik zorg krijg een wat breder als Friesland als net slim vindt. Heel goed. Wat ik van die spreidingswet een probleem mee vind, is dat op het moment dat inderdaad al die mensen Big Leagues bij Ter Apel, als dat verspreidt over het hele land en al die oren opvangplakken die tot de basten voegen, dan zullen ze daar bij die opvangplakken onder oren Ter Apel zullen ze vielen dat er nog krijg wat meer bij kan. Omdat het al even verspreid is en dan is dus de druk om de grenzen dicht te doen wordt minder. En dat wil ik net. Ik wil die grenzen die moeten zo gauw mogelijk dicht en dan daarna, als die grenzen eenmaal dicht binnen, dan moeten we zien de mensen die je binnen, de asielziekers enzovoort, hoe die dan verspreid worden. Maar nou nog net. Hoe mag stop er jongens, het is heegt die het voor. Een bak mayonaise. Zo is het niveau vooral vast. We hebben bak met nijs waarbij we elke week praten over even een kwart over het nijs van de Aron Wieke voor uw website en op uw app. We beginnen met 28 hinders die het in het Lauwersmakgebied opvangen waren. Die binnen afviert naar de slacht. Steeds Bosbeheer had geen permanent plakvoet voor de hinders uit Oostvaardersveld. Is dat een schande of eigenlijk logisch? Nou, ik heb wel echt zo'n beste hart. Dus ik ben misschien wat de verkeerde. Want ik vind het echt wel heel schande. Heel zonde? Wat was dat, Jeffrey? Ja, zelfs het kan. Hinders zijn prachtige beesten. Alleen doe kent net alles op een gegeven moment. Dus als ze een stonker de best die inhouden om er een plakje van te vinden en dat is net te vinden, dan houdt het op een gegeven moment op en dan is het net oors. En, ja,
schande. Oké. Heerenveen kan best zonder een ziekenhuis Jongens Kans. Dat is het tot conclusie kwam uit een onderzoek van een adviesbureau. De komst van een ziekenhuis op de Jouwer had amper effect op inwoners van gemeente Heerenveen. Dus, Casper, wat zou je doen? Dus nou maar ophouden met zeuren en bouwen dat ziekenhuis op de Jouwer? Nou, misschien net per vast het ziekenhuis op jou, maar ik kan me wel vaststellen dat het Heerenveen er minder les van had als Zuidwest-Friesland inderdaad. Want Drachten en de Jouwer zitten dan al aardig in de buurt. En voor mensen die het in Staren ben je, gaat het alleen nog maar vierde voort. Wie als het nu al 4 voort is. Ja, komt het eigenlijk in bod in de steden of helemaal net? Nee, vrijwel net. Maar ik ben geen vaststander van. Geen vaststander van een ijziekenhuis? Van een fusie. Dus ook gewoon Sahara op Heerenveen en Snits en Kleer. Oké. Net Kleer. De zorg daar op peil bloedt of wordt. Het is al achteruitgang, dus dat er meer handjes komen enzovoort. En dat moet alles ondien worden. Maar die centralisering, net alleen nog van ziekenhuizen, maar van heel soort andere dingen, daar ben ik poer op tjen. Okay. De politie had een minderjarige jongen aangehouden in verband met bedreigingen van skaters kwam in Jouwert. Op social media ging een bericht erom dat zij dat er op squallen sketten worden zoer. Krijgen we hier nou dan Amerikaanse tafereelen, Renske? Ja, ik weet het net. Het wie volgens mij in Breda wie het ik toch vorige week. Dus het is. Ik denk dan altijd dat het een beetje onstekt of zo. Dat ze dan denken, oh leuk, een hoop sodemieter en dat komt dan al hier terug mij. Ik weet het net. Ja, maar wat maken we er mooi? Nou ja, ik vond. Juist dan ik bijvoorbeeld hoe squallen ermee omgaan. En dat is heel ingewikkeld. Van hoe grut maken ze het. Dus volgens mij is het al wel heel creërs dienen. En zit er ik wel een idee achter. Van nou, laten we het net te grut maken. Want dan juist er dus heel volle voeding om. En aarzen giet iedereen zo'n geintje uitheljen. Maar ja, dit is denk ik wel voervare gesprekken van wat doen we je mij. En ik woon maar de bij zelf. Want ik ben natuurlijk geen geintjes. Dit is echt net oké. Nee. Maar dan zou het verder geen consequenties hoeven. Want toen zei nou ja, mij zit net te grut. Nou nee, het is meer dat ze net zo. Ik bij mij net grutmaatje bedoelde ik eigenlijk dat ze hebben bijvoorbeeld wel de ouders even injochten. Tenminste, dat ging over Breda, dat ging net over Friesland. Hier ze worden ouders injochten. Maar bijvoorbeeld bij de bijen, ja, even niet de eerste uren. Als dan natuurkunde hier, dus dan hier de natuurkunde docenten er even zo wist was. Van nou, even schrikken, maar gelukkig is het niks en dat wie het. En nou ja, dan merk je dat ouders daar ik wel een beetje dubbel in zitten. Van nou, hier net wat meer aandacht nog ik verwijzen matten, want die ben natuurlijk best wel schrokken. Nou, ik denk dat het goed is om dat gesprek hoe te vieren. Ja, en ik denk als er achterkomen kist water die het, dan zou ik zeker zeggen van even goed tussen de eren krijgen dat dit geen geintjes binnen. Nee. Ik vond het wel heel opvallend dat in de reportage die wij uitzoeken, zie je echt twee famkes die zeiden, dat binnen van die domme grapjes op social media. Ja. Ik denk, zo zorgen ze het zelfs nog. Ja, maar dat zei ik wel wat. En ik denk dat we hier wel uitgebreid bij stilstaan moeten en acties op ondernemen moeten onder oren. Toch dat het tafelsjoch van ouders, dat is blijkbaar totaal fort. Dat kunnen we hier wel concluderen. Hoe deze band er exact opkomen, of dat via videogames is of via alle filmpjes wat ze op hun telefoon krijgen vanuit de VS, Big Leagues. Dat laten we niet midden. Alleen nog het tafelsjoch van ouders die zo'n weten hoe het zijn band in elkaar stekt, hoe het er een field, dat er een minnenperiode had enzovoort. En ik denk dat dat wel een beetje voortrekken. Nou, het is wel dreig. Ja, ik heb zelf jouw band tussen de 8 en de 18. En ik kan niet vertellen, bij u wordt heel veel praten over van alles en nog wat en ik alles wat er in de vrouw gebeurt en alles mooi besprutsen. Maar de merks gewoon, en wij vregen natuurlijk, ik was just naai en zo, maar echt der boppen opzitten is wel ingewikkeld. En het is ik een kwestie van vertrouwen. En ik vind het ik wel dat op het moment wij sissen ik altijd als het een keer wat dien hest en dan denk dit weer echt heel dom. Ik kan me hier heel erg voor vertel het wel. Want de groeist op, de meest fouten maatje, dan hebben we het erover. Hoe erg altijd ik is, vertel het. Maar de Sylvest ouders wijs die het al je geen litten. Maar ik krijg wat oorsluit, want als we jongeren joggen die het op stritten rondrennen met messen en de politie die gaat dan vervolgens naar de ouders staan en die ben er net van op een hechten. Dan denk ik van hoe kan dat? Het is niet alleen maar de jeugd van tegenwoordig, ook wel de ouders van tegenwoordig. Zeker. Dat is absoluut. Een hoorvraag. Ben je hem klaar voor? Nou, kom maar terug. Ik hoop het. De vraag uit Den Haag. Ben je met mij mee eens dat het Rijk Friesland compenseert van de financiële, economische en sociale gevolgen van de kost- en de soortwinning in uw provincie? En niet alleen nu, maar echt in de toekomst. Want dat is de les die ik van Greenswald en van Limburg leerd heb. Ja, dat wie Auke van der Goort. Hij is eerste fractiekimlid van OPNL. Kon je me goed verstaan trouwens? Nee, net zo best. Is het een goede zaak dat er gaswinning is in Friesland? Oh ja. Op die wijze.
Ja, dat hebben we weer, hè? Ja, dat is een groot dilemma. Ja. Dan komt de verslagjouwer van OogTV weer even naar voren in Zo. Greensland. Maar Zo. ik denk wel, want daar had ik ook compensatie van, nou ja, laten we eens nog maar eens even zien hoe het Greens hem ontwikkelt. Ik bedoel, zijn NAM die hem nou weer omloopt en zei van, ja jongens, we hebben staak die en wij voldoen net meer onder verplichtingen om te betalen. Nou ja, dat smiet net een heel soort betrouwen op dat het hier in Friesland wel goed commercieel. Oké. Voordat we ook naar Sinterklaas, het laatste onderwerp, van Stouw onder ik kon tafel zitten. De zou toch even over vrienden week of de week voor de uitsturing? De woest dan wel even op even omkomen. Ja, absoluut, ja. Goed dat die gelegenheid er nog is. Nou, jou weer die. Het is wel hier een warm bad hier, hè? Nou, goed. Ik viel het voor dat het een warm bad is. Mooi. Ja, de uitspraken die daar dienen worden. En concreet welke? Ik verneem het Jerk al een beetje. Ja. De eerste stelling richting Renske. Dan denk ik van ja, oké, er wordt fort een toon zetten. En bij de laatste uitsturing dat op het moment dat Goudswaard doe verregeld om Goudswaard van de moslimhaat in Nederland. En Goudswaard die zei van nee, dat kan ik me eigenlijk net constateren dat er echt die moslimhaat is, weet je op doelen. En dan zei je ook vervolgens van ja, maar de PVV is toch de grootste partij worden. En dat wordt dan op één lijn wordt dat zet mijn moslim. Ja, absoluut. Nou ja, dan zetten we dat hier naar de tiert. Ik nog helemaal op Facebook, dat mensen het zijn kennen. Dus op één lijn wordt dat zet PVV moslimhaat. En ik vind dat tierenkwelijk. En ik laat het duidelijk wijzen, ik vind prima als de Omroep Friesland die kant op gaat. Maar dan moet je hem er ook gewoon vooruit komen. Dan moet je hem zeggen van oké, wie hebben een politieke vakker? Wie willen een bepaalde richting op? Wie binnen net altijd liegen objectief en neutraal. Ja. Dat is prima, maar dan moet je hem er ook vooruit komen. Ja, mooi frame. Geen frame. Sterker nog, de laatste uitsturing bij Bureau de Vries. Toen kreeg ik bij de steden daarna kreeg ik van Hulsert Orenpartijen, dus net van de PVV en Hulsert Orenpartijen, kreeg ik de jaren van dat het eigenlijk stwaartje in één wie. Nou ja, je weet, Traaie Sprekkers wie er en Geertje die zie het als presentatrice. Ze zei twaartje niet in. Maar ja, wie net zo dat Affine Fokkens ik zie die wie zei ze. Die wie eigenlijk wat op de zijkant. Wat de meesten nou net zien hebben dan eventueel weer waarom zeggen. Dat is moeilijk discussiëren natuurlijk. En om nou precies de feitelijke dingetjes die we vorige keer in de discussie daarvoor hebben. Maar goed, je hart luchten. Ben je kwijt? Ja, zeker. Ik ben kwijt. Ja. Oké. Maar let ik was natuurlijk wijzen dat wij bezieken hier ik in de Friese Week is volle mogelijk verschillende partijen aan tafel te zetten. Dat is, maar ik taai bij de PVV wel eens dreger, omdat net iedereen altijd een jas uit. Max Adema hebben bij gelijks al meerdere keren bezocht om deze tafel te krijgen. En die reageert gewoon net. Ja, hoe zou dat komen? Hoe zou dat komen? Dat op een gegeven moment de san ervaring opbouwt is mij onder andere de Omroep Friesland, maar ik mij LC Pennewaard, die zit je de vorige keer aan tafel, die had dus een racistisch naam in verskate stukjes. Dus hoe zal dat komen dat de PVV politici dan op een gegeven moment geen zin meer hebben om hier om tafel te zitten? Hoe kan dat? Maar hoe kan dat je dat zo graag pushen willen? Dat hele verhaal over de linkse media eigenlijk. Nee, dat willen we helemaal niet pushen. Dat is gewoon ervaring. Dit zijn constateringen die we dwaan kennen, wat gewoon uitzonden. Kijk, ze feitelijk alle als mensen kennen. Dus kijk ze feitelijk als die 200.000 asielzoekers. Dat zei ik, dat zal ik aantekenen op Facebook zetten. Krijg als de uitzoering van vorige keer. Ja. Dat zijn gewoon constateringen die we dwaan kennen. En ja, op een gegeven moment dan hebben we wel wat genoeg van. Ja. Maar dan kun je discussiëren over feiten wat van die doosafsite dat weer feiten. Maar, nee, maar Elsen die kent gewoon via de televisie kennen ze het zien. Dus dat is het mooie hierom. Dat is dan wel inderdaad het fijne. Ze kennen het gewoon live, kennen ze het mij krijgen. Ze kennen het zien, ze kunnen hun eigen mening erop baseren. En dat is dan prima. Okay. En wat ik zei, dit kreeg ik mij van orenpartijen. Dus dit is net mijn eigen observatie alleen nog. Nee. Dit is gewoon wat ik van notabene orenpolitieke partijen mij krijg. Van het wie Twaartjenien en Affine Fokkens, die houden hem op de zijkant. Dus die nemen dat mij. Ja, dat is een programma. Nou, laat ik het zo zeggen, Jeffrey, we doen toch echt hartstikke uw best om zo vol mogelijk meest keer aan tafel en onwuttelen. En dat door bij je ik. Oer naar Klaas, denk ik. Want Martje Deel, zwaar is ze staan gewoon op het eiland. Nou ja, het is in elk geval is het een hot topic. Laten we het zo zeggen. Ja. Jorgen ook krijgt Jan Roos is oppakt omdat hij inderdaad uitspraken die had. Maar we hebben nu gelezen. We leven eventjes weer waarom naar het begin. Want het is haast 5 december. Dan is het weer haast Sinterklaas. Maar het is ook haast Sunneklaas. Dat is een feest op Ameland. De werkgroep Sunneklaas die zet hem in voor het behoud van het feest. En bestiert u een groep Bluts en Amelanders. Uit alle 4 dorpen van het eiland wij. Nou hebben zij een brief onder de eilandbewoners verspraat. Wat zit er in die brief? Ja, in die brief staat, jongens, lid de passen maar gewudden. Want het is passenvrijens, daar kunnen we niet ontwan. We kunnen net samen de stritten oorsluiten. Het is de Ivenbierdiek. Lid ek eventuele demonstratie maar gewudden. En bename lid die net opnaaien om u te helpen. Als gewoon mensen daarop uitbinden. Van lid het gewudden, want hoe meer opscore wij veroorzaak je toch wel ergens u te helpen of zo. Ja, hoe meer gedocht het naar hier weer opsmiet. Ja. Waar gaan ze nou kijk zwaar genoeg?
Nou, er is wel nooit oer het feest, want naar de opscore voor hier, Pound wie naar het eiland die binnen het eiland oorjaaien. Er is eigenlijk onklachten, hebben we door Westen, we de 2 mensen willen vervolgen. En daartoe komt er nou een heel soort opscore omheen. Meer media die naar het eiland willen, een heel soort berichten erover van hoe gaat het er nou oer. Wist je van gewoon passen dat die erheen gaan naast? Nou, ik weet net wel vloggers die komen erheen. Daar had de politie ook wel eer voor. Vloggers naar Poont, die zullen weer zitten al die dagen. Maar ik orenmedia die hebben al wel ongeveer van we moeten er wel nice oermeisje. Maar wat er zelfs Shannon, het is wel nice in Friesland. Nou, dat verkrukles leidt echt op het Ameland voor een feest wat ze zelfs gewoon behouden willen. Ja, en hoe slim is het dan dat die media er komt? Waarom willen gewoon Amelanders dat net? Nou ja, zij willen het feest van haarzelfs horen. Zij willen het feest beschermen. En ze zeggen van, we hebben nooit echt beelden naar boeten gebracht. En dat willen we nou echt net. Lid is gewoon geworden. Ja, nou, we hebben wel een Friesland dokker maken. Die zit wel op, keer wel op YouTube onder horen. Waarin ze de wolf van Jedelien dat beelden te chamblinnen hoe dat feest er ongeveer uitshot. Nou, krijgt van de uitzending inderdaad kwam een bericht van IPB in het ministerie. Dat vertelt het door Jan Roos. Hoe zit dat correct? Ja, Jan Roos die is nou oppakt. Dat is een journalist en YouTuber die het inderdaad maar Roddelpraat een programma had. Dat ze praten over zaken die in de media verhoord en zo. En hij hier zei van, de Amelanders met haar verenigje. Maar hooivorken media het eiland oortraapje en afknallen voordat ze van de boot stappen. Dat binnen wel stevige uitspraken dat hij om vervolgen nou het. Ja. Nou, we expressen over orengroepen die misschien uit eiland tak komen. Wat is er daarvan? Binnen geruchten. Er binnen geruchten dat dan weer groepen hooligans, blokkeervriezen, dat die het eiland verdiegingen willen. En tegelijk binnen er dan weer Facebookpagina's die dan een toeze mensen liken, die dan daar een feestje vieren willen om dan weer het feest van de Amelanders te versteuren. Maar het is bizar dat het noodzaak worden is. Het is een lietsfeest op een lietseiland. En we hebben dus nou continu marginaal haven te mogen. Ja, Renske, hoe is het graag eens een keer dat ze een Klaasfeest mij maatje willen? Nou, ik heb zelf die behoefte net zei eigenlijk. Maar dat komt denk ik omdat ik net van het Ameland kom. En ik kan me best wel vaststellen dat als ter bijkomst dat een soort van traditie is die smaak of viest. En het is natuurlijk eiland eigen denk ik. Dat is echt een hechte mierskip. Dus ik snap eigenlijk net zo goed waarom dat je die mensen net gewoon een feestje vieren laten willen. Dus ik krijg nog erom je heen. Misschien maar je krijgt zelfs maar het Koningshuis of zo. Dat je zegt van dit is maar rust en dan maak je gewoon een paar shots even een paar foto's en een filmpje en dan move. Iets. Blijkbaar willen wij zo graag weten hoe het er rond gaat. Nou dan iets. Ja, het is heel. Ja, ik vind het een beetje flauw. Zie maar het feest daar gewoon vieren zodat ze graag vieren willen. Ja. Met Zwarte Piet en ik Blue of net? Nou ja, daar heb ik wel persoonlijke mening. Ik vind, hij is op heel veel plakken is het Roetveegpieten. Ik ben er heel wies mee dat het een. Waarom zongen we het feest net horen zo altijd wie? Nou, omdat ik vind een goede traditie ontwikkelt zich ik gewoon. De roe heb ik. Maar het op Ameland dan net ontwikkeld. Nou, omdat volgens mij helemaal net tenminste net Vasavier ik weet. Volgens mij leidt hij net het feest. Het is net zo dat er van alles spelen, dat het een net inclusief feest is, dat er mensen terug beschadigd worden of zo. We willen gewoon graag weten welk feest dat ze vieren. Ja, als de Amelanders nou zelf onder bel loeken en zeggen van nou, hier vielen wij ons onveilig bij, of hier is van alles, of hier is sprake van uitsluiting, of weet ik het wat, dan denk ik, nou ja, dan kunnen we ze de marginaaltje onbemoeien gaan. Maar hoe willen wij per se weten hoe zij een feest vieren? Ik denk dat ik net bij een oorzien bruiloft. Helemaal mee eens, maar ik denk dat dat komt. Een heel soort mensen die willen weten hoe het daar is, omdat ze denken dat vooral je mishandelen worden. Dat frame erop plakt en dat is totaal net onder water. Als de bijwijs bij het feest. Ik had toevallig hier een prachtige uitzending daar ook zien. Ja? Hier een documentaire, ja. Dat wie een objectieve observatie van wat er plaatsvindt. Ja. Bekend. Hoe doe je dat over Friesland? Oh, je bent best objectief. Dus dat ga je hem direct weer even letten. En daar kust de chance van dat het daar net onder water is. En dat vooral je daar zelf, ik zie ze inderdaad. En ik in oorsoort filmpjes op YouTube jou ze duidelijk om van het is net onder water. En ik denk dat bij Zwarte Piet en Sinterklaas krijg ik het geval is. Het is net onder water dat meestal stoort. Dat mensen die net binnen. Mensen als het vreemd is. Ja, maar mensen die net binnen, dus het gaat om een band, die leeuwen in het sprookje, die binnen daar happy mee. Dus meestal volwassenen hebben daar moeite mee. Ja, en ik heb dus het idee dat de Amelanders gewoon
wie is binnen maar hun feest. En dat wij van de Wals is maar daar iets van mij krijgen willen. En dan denk ik, als dat nou van zoveel argewages waren, waarom willen wij dat nog? Nou, ik vind het wel terecht voor te stellen dat nou in die documentaire, dat ze zien van we gaan nou zien hoe het feest eruit zocht. Nou ja, kleren, het is in de IPP-riet. Er wordt geen voor je slime of zo, weet ik veel wat. Waarom hadden we nou nog al die aandacht daarom besteden? En waarom willen we nog dwaan alsof het een soort dramatisch, gewoon Uteringen liep het echt alsof het een soort satanistisch feest is. Ik denk, maar nou wordt het een soort toeristische attractie van zelfs. Toch zulke soort films die er dan hoe maken worden. En dat is aan de ene kant goed, want dan kunnen we zien dat het net onder water is. Maar aan de andere kant is de mystiek er van, en kunnen die mensen net op Ameland net gewoon puur hun eigen feest hebben. Ja, het is spietig dat zo'n film ooit nedig wie. Ja. Nou is 4 december, Toonsje, dan is het Safir dat feest. Is dat er zelf net eigenlijk? Nou ja, het is Nijs in Friesland, dus we moeten dat vanzelfs in de gaten horen. Ja. Alleen nog, het is heel dreig om überhaupt te komen. Ik bedoel, accommodages willen de oor zijn van we willen geen journalisten hier. Dat is de familie. Ja, we hier een wol een plakje boekt inderdaad. Maar we binnen bellen van dat doen we net. Waarom? De chaletholder wordt wel verhieren, maar het chaletpark die zei van we willen geen journalisten en oproerkraaiers, weet ik volle wat. Is dit een dubio van die als journalist of was Omroep Friesland zei ik een dubio van maar we de wolf net naar ta? Ja, absoluut. Want ik denk lid ze lekker geworden, lid ze haar een feest vieren. Maar er zit wel volle op de korrel. En we hebben er al die aandacht om bestegen. Dat we net zeg maar sinds ik van we loeken de handen ervan op. Nee. We sluiten zo goed als aan. Vond je het leuk, Jeffrey? Oh, geweldig. Ja? Ja, ik kom graag weer. Wie is dat wel? Nou, als je hem het serieus meenemen wat ik krijg zijn hebben. En als dat misschien zelf, als je hem daar met de redactie eens op reflecteren, de Aron uitstuurings enzovoort. Dat is constant. Dat doe je constant. Ja. Nou misschien maar we dan 1 op 1 maar we daar nog een keer hoe gaan. En dan waar wie het of het eruit komt of net. Dat ik het wel moeilijk vind, want ik wil natuurlijk alle partijen en alle mensen zo volle mogelijk ontwutlit. En ik denk dat bij de meeste journalisten wel het wut is. Alleen we moeten het wel vaak feitelijk houden. En maar feitelijk net... de PVV mijn moslimhaat op in je lijn zetten, dat is net onder. Ja, maar ik bedoel net dat ik dat dien heb. Dat has wel degelijk dien. En dat dan waren zo haar dan. Dat is heel wel aan het waarom zijn. Ik vond het in ieder geval wel heel leuk om maar die aan tafel te zitten. Ik met die, absoluut. Dat was mooi en lekker stevig gepeteerd, toch? De lerares van Torbekke, dat is nooit verkeerd. Scherp op de inhoud. Hoe zat die weekend nu de Renske? Mijn weekend? Ik denk dan maar even in de tuin. Ik hier een soort wetter in de tuin. En ik krijg naar je plantjes planten en zo. Dat versoept al, dat vind ik schande. En mijn vrouw ben is het altijd wel wat te dwan. Dat komt wel weer. En ik moet mijn na je weekend nog tarrien varen mijn werk. Dat ik wel even weer achter de laptop matten, vrees ik. Kasper? Nou, ik ben kreeg naar Friesland verhuizen. Dus een tal maten die willen nou zien hoe het er bij u uitzocht. Dus ik zal even zien, jongens, Friesland. Oh jee. En dan daar hier op Sinterklaas. Daar op Sinterklaas. Maar zien hoe het komt naar je weekend. Ja. Maar er net in. Zou dat in advies wijzen? Nee, ik denk het net. Laat ze mooi daar hun eigen feest houden. En, dat wil ik denk dat Kasper wil wel dat ze hun eigen feest vieren. Maar absoluut, dan is het net nodig dat de journalisten die kant op beginnen. Bloos gewoon aan de walkant. Gewoon aan de walkant, gewoon even zien. Ja. Wat is dat dan het weekend, Jeffrey? Het tarrierde op het weekend erop. Dan zal ik de Wampex met wat kameraden vlak naast Drachten zal ik rennen. En ik moet dus dit weekend al de nodige tarriedings. De wat? De Wampex. Wat is dat? Dat is een 26 kilometer. Gewoon rennen. Dus qua rennen is net een heel veel. Maar dan moet je de route zelf uitstippelen in mijn kompas. En dat soort toestanden wat. En onderwijzen wat hindernissen doen en wat letters verzamelen. Dus, ik ben heel benieuwd. Het is de eerste keer. Dus ik zit er nu. Leuk, succes. Ja, dank u. Ik zeg bedankt, Jum, Renske van de Tempel, Kasper Slotboom en Jeffrey Graasma. Tot de volgende keer. En volgende week weer de verzeld zijn, maar de Frieske Wieken. Hoi.